ik ga eerst terug naar de derde klas, denk ik. Daar hebben jullie hoeken leren berekenen. Met drie dingen. De sinus, de cosinus en de tangens. Nou, vertel het eens. De sinus van een hoek alfa is... Overstaande rechthoekzijde. Overstaande zijde. Gedeeld door de schuine zijde. Schrijf het even op, dat je het weer weet. Kan je altijd weer terugbladeren. Dan halen we de cosinus van een hoek. Alfa kennen jullie toch? Dat is toch niet nieuw, hè? Wat? Die alfa, die is niet nieuw, toch? Jawel. Ja? Een hoek wordt wel eens met alfa aangeduid, of met beta. Elke hoek? Nee, een hoek. Maar ik ga laten zien dat we dat straks anders opschrijven. Oké. Ja? Cosinus. Aanliggende zijde. Aanliggende zijde. De aanliggende rechthoekzijde is het, hè? Aanliggende zijde. Gedeeld door de schuine zijde. En dan hebben we nog de tangens van een hoek. De laatste. Overstaande gedeeld door. Aanliggende. Overstaande zijde. Gedeeld door de aanliggende zijde. Ik kan de sinus, de cosinus of de tangens alleen maar gebruiken in een driehoek met een rechte hoek. Anders gaat het niet. Ja, dus de één hoek is 90 graden inderdaad. Wat is de? Tussen de haakjes of de x? Is de x daar de graden hoek of is dat? Nee, het is alfa. Het is een hoek. Oké. Okay. Ja? Dan gaan jullie leren hoe je dat allemaal op moet schrijven, strakjes aan de hand van het voorbeeld. Wijk daar niet van af. Ja, want een rekenmachine taal, daar heb ik helemaal geen zin in, dat wil ik helemaal niet weten. Daar hebben we Niels. Kan die gelijk nog even meekijken. Goedemorgen Niels. Ik zou het voor jou even herhalen. Dus jullie gaan die kant op lopen. Niels. Even als herhaling van vorig jaar. De sinus, overstaande zijde gedeeld door de schuine zijde. Cosinus, aanliggende zijde gedeeld door de schuine zijde. Ja, weet je het? Ja, ja. Oké, daar hadden wij een trucje voor. Ik ga weer verder. Hadden we een trucje voor om te onthouden? Sos kan vertellen. Volgens mij hadden jullie ook zoiets in het Engels, hè? Dat was deze. Het gaat om de beginletters. Sos. Tas. En Thomas. Ja, zo kon je dat makkelijk onthouden. Oké. Okay. Nou, gisteren was wel een streepje er weer en nu weer niet. Ik weet niet wat voor ding heeft nog een kuur. Nou, kijk mee in het boek. Opgave 1. Stam, ga er toe zitten. Opgave 1. Kijk mee. In de rechthoekige driehoek ABC in figuur 4.1 is AB gelijk aan 6 en hoek BAC is 30 graden. Volgens mij is hoek BAC nieuw voor jullie. Ga met je vinger in B staan. En met je vinger op punt B. Dan ga je naar A en dan naar C. Ja, dan zie je welke hoek ze bedoelen. Dat is die hoek van 30 graden. Dat is hoek BAC. Het is dus altijd de hoek van de middelste letter. Ja? Hoek BAC. Op AB ligt het punt D, zodat hoek BDC gelijk is aan 40 graden. We vragen ons af wat de lengte van BD is. Opgave A. Ligt toe dat de tangens van 30 graden gelijk is aan BC gedeeld door 6 en bereken BC in 3 decimalen nauwkeurig. Oh. Ligt toe dat de tangens van 30 graden. Kijk hoe je het. Nee, ik wil even
wel weten hoe je dat op moet schrijven. Nou, de torus. Let op, van hoek A. Maar ik had net gezegd dat hoek A gelijk is aan BAC. Hoek BAC. Dat gaan we voortaan zo opschrijven. De torus van hoek BAC, oftewel hoek A is dit, hè, is. Hierboven staat net dat de torus, ik wil het graag stil hebben, er zitten er de hele tijd doorheen. Moet je niet doen. We hebben net hierboven gezien dat de torus was de openstaande zijde gedeeld aan liggende zijde. Ik ga eerst opschrijven welke zijden dat zijn. Als ik in A ga staan, dan is de overstaande zijde BC. En de aanliggende zijde is AB. Zo begin je met alleen maar letters. En nu ga ik hem pas invullen met de getallen die ik weet. Nou, ik weet dat hoe BAC 30 graden is. Ik weet dat BC, nee, daar weet ik niks van. BC, ik weet dat AB 6 is. Hé, en dat moest er ook aantonen. Dus dat is nu gelukt. Ik moest BC uitrekenen. Ja, hoe kan ik dat nou in één keer opschrijven? 6 keer de tangens van 30. 6 keer de tangens van 30 graden. Dan moet je je rekenmachine pakken. Weet ik ook niet uit mijn hoofd. 6 keer de tangens van 30 graden. Zo, een heel rijtje hoor ik. Wat had je, Meloes? 3,46410165. Zo, het moest in 3 decimalen nauwkeurig, dus dat wordt 3,464. Wie heeft het er niet uit? Wat heb jij? Min 38. Oh. Heb jij dat ook, Wouter? Ja. Heb jij dat ook? Ja. Dan sta je rekenmachine niet goed ingesteld. Maar ik ben blij dat er weer een paar zijn die dat hebben. Ga naar mode. Bovenin een beetje links. Ja. Zie je? Druk erop. En dan staat er als tweede of als derde regel. Degree. Degree. En radian. En dat moet op degree staan. Want we rekenen met graden. Linlog of ex. Huh? Zeg je nou? Linlog of ex. We hebben het over de. Ja. Drie toch? Nee, ja, op je goede rekenmachine. Niet op dat rekenmachine wat ook wel. Nee, op je goede rekenmachine. Niet op dat kleine ding. Ja, maar ik weet niet hoe dit werkt. Nou, man, dan moet je nou weer gaan oefenen, Denise. Dan heb je ook nodig op je examen. Jongens, jullie moeten met het grote apparaat werken, niet met het kleine ding. Ja, voor degene die niet in één keer zien dat het 6 keer de tangens is van 30 graden om BC uit te rekenen, hou eens even je mond nou. Want ik word steeds onderbroken. Voor degene die niet in één keer zien dat het 6 keer de tangens van 30 graden is om BC uit te rekenen, heb ik hier een ezelsbruggetje voor. Die denk je, die schrijf je niet op. Want dat is 4 is 12 gedeeld door 3. BC, die moet ik weten, die staat op de plaats van de 12. Hoe krijg ik met de getallen 3 en 4 12 eruit? Ja, dat is 3 keer 4. 3 keer 4, oftewel 6 keer tangens 30 graden. Ja, het is een ezelsbruggetje. Want hier weten we het allemaal mee. Dan kan je het zo onthouden. Ja? Opgave B. Gebruik de tangens van hoek BDC, BDC,
om BD in twee decimalen nauwkeurig te berekenen. Kan dat nu? Ja, blijkbaar, hè? Rechthoek was het. Tot hier. Was het de diagonaal? Oh, ik had helemaal geen rechthoek nodig. Oh, dat gaat wel weer goed. Hoe deden we dat ook weer? Dat was druk, hè? Dat is makkelijk, hè? Oh, precies de verkeerde weg. Ik ben met de verkeerde begonnen. Zo, hè? Oei. Hij ging vanaf de punt. Oh, ik ben echt voor vandaag. Zeg het maar. Zo, hè? Ja. A, B, C, D, dit is 40 graden. Ik weet dat dat hele ding 6 is. Ik weet dat BC 3,464 is. Kan ik nu hoek C uitrekenen? Hoek BDC. Ja. Ja. Niet hoek BDC. Maar om BD uit te rekenen. Deze moet ik weten. Kan dat nu? Ja. Deze hoek is bekend. Die is bekend. En daar hebben we een trucje voor nodig. En dat ga ik je leren. Spannend. Want. Is het de sinus, de cosinus of de tangens? De tangens? Ja. Ja, aanliggend, overstaand. Nou, de tangens. De tangens van hoek BDC. Hoek BDC. Dus er wordt deze hoek mee bedoeld. Niet een heel alfabetische volgorde. Nee, want anders krijg je CDB. Is nog niet op alfabetische volgorde. Ja? Dus zij is wel, hè? Dames, hou eens op. Ja. Nou, daar komt ie. Als ik hier ga staan, dan is de overzijde dit. B, C, die wel een alfabetische volgorde. Gedeeld door B, D. Ga ik invullen wat ik weet. De tangens van hoek. C. Ik weet hoe groot die is. Dus de tangens van 40 graden is... WC weet ik, want die heb ik net uitgerekend. 3,464. BD, die moet ik juist uitrekenen. Dus die weet ik nog niet. Hoe kan ik BD niet uitrekenen? Dus 3,464 door de tangens. Is iedereen het daarmee eens? Ja. Ja? 3,464 gedeeld door de tangens. En nog niet intikken graag. Want je krijgt die op knopje te leren. Die 3,464 is afgerond. En wij rekenen altijd met onafgeronde getallen. Ans. Inderdaad, daar hebben wij een knopje ans. Van answer op. Dat is second. Zit hij bij dat minnetje? Ja, dat minnetje tussen de haakjes. Dus eerst op blauw. En dan het minnetje tussen haken. En dat deel je door de tangens van 40 graden. En dan komt daar uit 4,13. Daar komt uit 4,13. Ja, omdat in de tekst staat in twee decimalen. En ik luister altijd naar de tekst, hè. Er zit niks achter. Heb je Ja? Ja, gezien? Gaan we naar de theorie. Dames en heren, we gaan naar de theorie. Als je kijkt naar theorie A. Een afspraak. Bereken hoeken in één decimaal nauwkeurig. Dus dat is als we een hoek nodig hebben. Ga ik zo meteen ook nog wat over zeggen over hoe we dat opschrijven. Dan, hoe rekenen we dat om? He, dat staat in dat witte kadertje. Ja, dat heb ik al gezegd. Dat kon je met een ezelsbruggetje doen. Met 4 is 12 gedeeld door 3, bijvoorbeeld. Dat kan je altijd uitrekenen. Volgens de bladzijde.
even doen. Opgave A, want ik wil laten zien hoe je dat op moet schrijven. Want we doen geen rekenmachinetaal. Dus het voorbeeld. Nou, moet wat een rechthoek tekenen? 90. Oh, dat is geen rechthoek lang. Kijk even mee. Het lijkt weer hetzelfde als net. Dames en heren, kijk mee. Ik heb hem even nagetekend. Je zal zien dat je in het hoofdstuk ook wat meer moet gaan tekenen strakjes. Dus zorg dat je lineaal en een potlood bij je hebt. Nou, wat staat er in het voorbeeld? Gegeven is de rechthoek ABCD met diagonaal AC. En die is 10. Hoek BAC. Hoek BAC. Dus deze hoek is 35 graden. Punt E ligt op AB, zodat BE 5 is. Dat is 10. En bereken hoek BEC. Bereken hoek BEC. Dus deze is gevraagd. Ja? Goh. Als ik deze hoek wil berekenen en ik heb deze, dan heb ik dus of deze nodig. Of die? Met eens? Ja? Kan ik met deze twee gegevens één van deze twee uitrekenen? Welke? DC. Oké, dat ga ik doen. Nou, daar komt ie. Is het de sinus, de cosinus of de tangens? Sinus. Oké, de sinus. Van hoek B aan C is gelijk aan overstaand gedeeld door schuin, oftewel BC gedeeld door AC. Je begint altijd met het opschrijven van wat je gaat gebruiken. Wat is die, Jasper? Waarom is het BAC en ABC? A, B, C, dan heb ik deze hoek. Oké. En dan ben ik niet. Nee. De middelste is dus de hoek. De middelste is de hoek. Mevrouw, is het niet gewoon hoek A? Ja, omdat dit hoek A is en dit is ook hoek A, dan heb ik er twee. En dan weet ik niet welke ik moet kiezen. Dus je kunt het ook gewoon laten zien A1. Ja, maar het boek gaat deze kant op. Dus we gaan het boek gewoon in de zo lullig, want in de onderbouw zeggen ze hoek A1. Ja, kan ik ook niks gaan doen. Ja? Dus de sinus van 35 graden is DC, die weet ik niet, want die moest ik juist uitrekenen, gedeeld door AC, die weet ik wel, want die is 10. Hoe kan ik BC uitrekenen? Keer elkaar 10 keer de sinus van 35 graden. Je pakt je rekenmachine. En als het goed is, komt daaruit 5,73 en nog een heleboel. Op deze manier laat ik zien dat ik reken met onafgeronde getallen. Want je laat hem gewoon in je rekenmachine staan. Ja, je hoeft maar twee decimalen te doen. Eindantwoord rond je pas af op de decimalen die er staan. Nu kan ik dus, omdat ik deze weet, die hoek uitrekenen. Nou ben ik natuurlijk een vraagje kwijt, hè? Dus nu zit E in het midden. Wat zeg je? Nu zit E in het midden. Nu zit E in het midden, heel goed. Is het de sinus, de cosinus of de tangens? Wacht. Ik ga terug. Ik denk. Is het de tangens? Ja, dat is de sinus. Even terug. Als ik hier ga staan, jongens, even niet heel druk erin. Als ik hier ga staan, ik weet deze en deze, aanliggend en overstaand. Dan is dus, hè?
Ja? Tangens. Oké. Okay. Nou, daar komt hij. De tangens. Van hoek B, E, C is gelijk aan B, C gedeeld door B, E. Wat was die onderste B, E? Ja. Nou, ga ik alles invullen wat ik weet. De tangens van hoek B, E, C is B, C, die weet ik, want die heb ik hier net uitgerekend. Dat is die 5,73. Stippeltje, stippeltje, stippeltje. BE weet ik ook. Was die 5? Ja. Dan is hoek DEC gelijk aan. Je rekent eerst dit uit. Ik heb want dat getal van 5,73 heb je nog in je rekenmachine staan van daarnet. Die deel je door 5. Komt 1, nog wat uit. Ja. Dan doe je second tangens, oftewel blauw tangens. Dat ga je niet opschrijven. Ik wil geen tang tot de macht meer eens zien staan in je schrift. Why not? Je antwoord, answer. Welke van de twee? Welke van de twee? Ja, daar geef je toch gewoon die... Nee, je hebt als laatste ingetikt. 5,73 gedeeld door 5 is 1, nog wat. Ja, die schrijf je eerst daarachter ook. Nee, dat hoeft niet eens. Oh. Oh. Mag wel, mag wel. Je hoeft niet uit te gummen, maar mag wel. Dan doe je intikken second tangens. Antwoord, answer. En dan kom je graden er gelijk uit. En daar schijnt uit te komen 48,9 graden. 48,9 graden. Wat is er, Roy? Waarom mag je niet dat min 1? Omdat dat computertaal is, rekenmachinetaal. Ik wil wiskundetaal hebben. Wat schrijf je dan nog? Niks, zo? Je raakt helemaal niet in de war. Wat jij doet, dat is raar. We willen geen rekenmachinetaal intussen. Dat hoeft niet. Ja, dit is het. Hoeveel decimaal moet je afronden? Een hoek wordt altijd in 1 decimaal afgerond. Dat stond op de vorige bladzijde. Ja? Dit gaan jullie zelf oefenen. Opgave 2, 3 en 4 ga je maken. Opgave 2, 3 en 4. Oh, ik moet nog even één dingetje zeggen. Dat vergeet ik bij het voorbeeld. Wat stom zeg. Kijk mee. Want opgave B, ik zei die sla ik over. Maar dan zie ik toch even iets belangrijks. En jullie weten het allemaal. Bereken hoek ACE. Ik ga even terug naar mijn tekening. Zeker dat het 180 graden moet. Ja, die AEC, hè, zei ze. Ja. Zei ze ook AEC? AEC, ja. AEC. AEC. Precies, dat is het taal. ACE. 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 Oh ja. Hoe kan ik nou die hoek uitrekenen? Deze. De andere. Ja, nou kijk, je hebt E heb je berekend en je weet dat het 180 is, dus je kan naar de andere kant gaan. Laat maar eens, stil eens even. Laat Jelle eens aan het woord. Wat is de Jelle? Je kan de complete hoek van CQL uitrekenen omdat je 35 en 90 graden hebt. Ja. En dan kan je die andere twee stukken kun je wel uitrekenen, want dan heb je net goed het Oké, luister goed. Ik heb deze en deze. Mee eens? Oui. 90. En 35. Dan kan ik dus deze hele hoek mee uitrekenen. Ja? Ik kan ook uit, of ik heb ook deze en deze. Ja? Dan kan ik deze hoek mee uitrekenen. En dan is het dus groen min blauw. Houden we die over? Ja, hartstikke goed. Je had een vraag. Kun je niet gewoon zomaar, je hebt de ene helft van E en je weet dat het 180 graden wordt, omdat die zomaar zo onder. Ja, dus de andere helft van E is dan 180 min 48,9. Oeh, dus heb je die sneller hè? En dan heb je dat en dan die 35, dus die 180 min 35 min de andere. Oeh, wat goed. En dan let op, we hebben deze net uitgerekend. Ja. Ja? Deze plus deze is samen 180 graden. Ja, ik weet dat deze en die samen 180 graden is. Dan kan ik die ook uitrekenen.
duur als korter, hè? Ja. Wat goed. Dus twee manieren. Van Jeremy was de kortste. Van Jelle was ook goed. Maar iets langer. Nee, dat maakt helemaal niet uit. Ik vind het knap dat jullie dat zien. Hartstikke goed. Opgave 2, 3 en 4, daar ga je nu aan beginnen.